Hallo, dit keer gaat het over een eenparige beweging. Eenparig? Wat is dat nu weer, zul je denken? Wel, als je even oplet, dan weet je op het eind van deze presentatie het. We gaan van start. De eenparige beweging heeft te maken met de snelheid van de beweging. Maar snelheid hebben we eigenlijk nog niet besproken. Alleen bij de ultrasonische sensor is de geluidssnelheid aan de orde geweest. Maar voor de rest nog niet. Daar gaan we nu verandering aan brengen. Het is niet moeilijk. Als je wilt weten hoe snel iets gaat, meet je de afstand op die het in 1 seconde verplaatst. En die afstand noemen we snelheid. Net bij plaats en tijd is ook hier weer een symbool voor. En dat is hier de kleine letter v. De eenheid volgt meteen uit wat snelheid is. Snelheid is immers de afstand per seconde. En omdat de afstand in meters is, is de eenheid meter per seconde. Oké, hieronder zie je Moffel. Moffel is de enige fietsende mol in het universum. En hij gaat speciaal voor jou op pad. Zie je de tijd linksonder meelopen? Iedere seconde gaat Moffel weer een stukje vooruit. Dit doen we nog een keer, maar we zetten meteen in tabel. Je ziet dat bij iedere tijd waar Moffel zich toen bevond, in de tabel de plaats wordt neergezet. Er is nog een kolom over waar de verplaatsing in komt te staan. Natuurlijk willen we verplaatsing per seconde hebben, want de verplaatsing per seconde is immers gelijk aan, jawel, de snelheid. Na 1 seconde is Moffel 2 meter ver weg. En na 2 seconden is je 4 meter ver weg, maar de verplaatsing is dus dan in de tweede seconde ook weer 2 meter. En zo gaat hij iedere seconde 2 meter verder. Dus de verplaatsing per seconde is iedere keer gelijk. Oftewel, de snelheid is iedere keer gelijk. En dat is wat we noemen eenparige beweging. Dus een eenparige beweging is een beweging waarbij de snelheid constant is. Laat de Moffel nog eens het traject fietsen. Maar tijdens het vullen van de tabel wordt ook meteen een XT-diagram gemaakt. Ga eerst eens nadenken hoe het XT-diagram eruit komt te zien. Dus druk eerst even op pauze en denk na. Oké, als Moffel begint, zit hij natuurlijk nog op 0 meter. Oftewel, het XT-diagram zal beginnen in de oorsprong. We zetten in de oorsprong daarom eerst het beginpunt. Daarna laten we Moffel fietsen en ieder seconde komt hij 2 meter verder weg. Je ziet dat ook in het diagram. Iedere seconde wordt de grafiek weer 2 hokjes, oftewel 2 meter hoger. Die 2 meter per seconde is natuurlijk ook weer de verplaatsing. Ten slotte trekken we een keurige rechte lijn door de getekende punten en we hebben ons XT-diagram. De conclusie is dus dat het XT-diagram van een eenparige beweging een rechte lijn is. We kijken even nog naar de snelheid. Want snelheid is verplaatst per seconde, maar als je dus wilt berekenen, dan is snelheid gelijk aan de afgelegde weg of verplaatsing gedeeld door de tijd die daarvoor nodig is. Dus gedeeld door de tijdsduur of benodigde tijd. Als je nou die twee bekijkt, dan zie je in de grafiek dat ze eigenlijk de twee rechthoekzijden zijn van een driehoek gevormd door het XT-diagram. Oftewel, als je nadenkt bij de wiskunde, wat is dan delta x gedeeld door delta t? Precies, de richtingscoëfficiënt of de steilheid van het XT-diagram. En dat is belangrijk. Hoe steiler het XT-diagram, hoe hoger de snelheid. En omgekeerd, hoe platter het XT-diagram, hoe lager de snelheid. Trouwens, snelheid, wat was hier eigenlijk de snelheid? Dat moet je nu wel kunnen berekenen door delta x gedeeld door delta t. Of je kunt natuurlijk ook hier gewoon de afgelegde weg opmeten. En dat delen door de benodigde tijd, wat je dus hier op de horizontale as kunt opmeten. Ik ga verder niet hierop in. Mocht je het nog niet weten, vraag me het op school. Dan kunnen we daar het verder over hebben.
Wat als de beweging geen constante snelheid heeft? Geldt dan nog steeds v is delta x gedeeld delta t? Het antwoord is ja, maar je berekent dan natuurlijk niet de echte snelheid, want die is er niet, die verandert steeds. Maar je berekent dan de gemiddelde snelheid. Dus onthoud, gemiddelde snelheid is de totale afgelegde weg in meters gedeeld door de totaal verstreken tijd in seconden. Dat is de gemiddelde snelheid. En als de snelheid gelijk blijft bij een eenparige beweging, dan is de gemiddelde snelheid tegelijk ook natuurlijk de snelheid. Daar hebben we moffel weer. Maar we gaan nu geen xt-diagram tekenen, maar een vt-diagram. Dus bij ieder tijdstip wordt de snelheid in de grafiek gezet. Ga ook nu eerst weer even in een stil hoekje zitten om na te denken hoe de grafiek eruit komt te zien. Druk dus eerst even op de pauzeknop en denk na. Als moffel een eenparige beweging uitvoert, dan zal de snelheid natuurlijk altijd constant zijn. En die is hier, per seconde gaat die 2 meter vooruit, dus de snelheid is hier 2 meter per seconde. Oftewel, bij iedere seconde blijft de snelheid constant. Dus bij ieder tijdstip kun je een stip zetten op dezelfde hoogte. Het is dan ook een enigszins saaie grafiek, gewoon een rechte horizontale lijn. Voor zekerheid kun je het hier nog een keer zien. Iedere tijdstip is de verplaatsing per seconde gelijk. Dus iedere keer dezelfde snelheid. Een horizontale rechte lijn. Je weet dus nu dat het VT-diagram bij een eenparige beweging een rechte horizontale lijn is. Als V is delta x gedeeld door delta t, wat kun je dan voor delta x opschrijven? Delta x is dan V keer delta t. Kijk eens naar de grafiek. Wat betekent eigenlijk V keer delta t? Denk eerst even na voordat je verder gaat. Dus klik op pauze. Oké, V keer delta t in de grafiek is natuurlijk het oppervlak onder het VT-diagram. En dat is iets belangrijks wat je moet onthouden. Het oppervlak onder het VT-diagram is gelijk aan de verplaatsing. Dit geldt altijd, dus ook bij ieder andere beweging kun je door het oppervlak te bepalen de verplaatsing tegelijk ook bepalen. Zoals al eerder gezegd moet je de snelheid altijd in meters per seconde zetten. Maar normaal is de snelheid niet in meters per seconde, maar in kilometer per uur. Hoe groot is het dan in meters per seconde? Nou, we starten eerst met 1 kilometer per uur. De ene kilometer die zetten we om naar meters. 1 kilometer is 1000 meter. Hetzelfde doen we met uur. 1 uur, hoeveel seconden is dat? Wel, 1 uur is 60 minuten. Iedere minuut is 60 seconden, dus 60 keer 60 is 3600 seconden. 1 uur is 3600 seconden. Samen, 1000 gedeeld door 3600 is eigenlijk dus gewoon delen door 3,6. En dat doe je ook met 68 km per uur. Je deelt 68 gedeeld door 3,6 en je ziet dan dat 68 km per uur hetzelfde is als 19 meter per seconde. Dus als je per seconde 19 meter verplaatst en je houdt dat een uur vol, dan kom je tenslotte 68 km ver weg. Onthoud, van kilometer per uur naar meter per seconde is delen door 3,6. Even een vraag om zelf op te lossen. Oftewel, klik eerst op pauze en ga ermee aan de slag. Een oplossing begint met opschrijven van de gegevens. Dat zijn hier de snelheid en de afstand. Let op dat we de snelheid in meters per seconde en de afstand in meters doen. Hierna bedenk je wat je eigenlijk moet berekenen. In de vraag staat hoe lang duurt een rit. Dus hier wordt de tijd gevraagd. Dus ga je bezig met wat je hebt om zo te vormen dat je de tijd kunt berekenen. Snelheid is delta x gedeeld door delta t en
die schrijf dan zo op dat je delta t kunt berekenen. Je vult alles in en tenslotte krijg je dan de oplossing. Merk op dat ik werk met 30 keer 10 tot de macht 3 en niet met 30.000. Je mag dat wel doen, maar je zult later dusdanig grote getallen tegenkomen dat het niet meer in je display van je rekenmachine past. Ook het antwoord staat in deze vorm. Ja, let op dat je dus hier niet 1600 voor mag schrijven. Immers, alle gegevens die je hebt gebruikt hebben twee cijfers significant. En dus moet het eindantwoord ook in twee cijfers significant worden geschreven. Nog een opgave. Stel je voor, de auto rijdt 5 minuten lang. Hoeveel verplaatst de auto zich in die 5 minuten? Ook hier druk eerst op pauze en ga eerst zelf ermee aan de slag. Start eerst weer met de gegevens. Let op dat je in het tussenantwoord best meer cijfers significant mag gebruiken. Dus 300 seconden mag best. Gevraagd wordt hoeveel heeft de auto afgelegd. Dus gevraagd wordt de verplaatsing. De formule wordt weer zo opgeschreven dat je in dit geval delta x kunt berekenen. En daarna is weer een kwestie van invullen. Ten slotte een laatste opgave om het af te leren. Maar nu wel een wat pittige opdracht. We hebben te maken met een beweging waarbij de snelheid niet constant is. Maar goed, kijk eerst maar even zelf. Druk op pauze om deze opgave eerst weer zelf te doen. Je weet hoe je de gemiddelde snelheid moet berekenen. Namelijk, gemiddelde snelheid is delta x gedeeld delta t. De vraag is nu, hoe groot is delta x? We moeten de beweging van de auto in twee stukken knippen, want de auto rijdt het traject met twee verschillende snelheden. Dus delta x is eigenlijk een stukje delta x van 1 plus een stukje van delta x van 2. Ieder stukje apart kun je wel weer uitrekenen. Dat heb je immers in een vorige opgave gedaan. Dus voor het eerste kwartier geldt een snelheid van 19 meter per seconde en een kwartier lang dus 900 seconden. En alles invullen geeft een verplaatsing van 17,1 kilometer. Natuurlijk wel in meters. En het laatste stuk, een half uur, weer v keer delta t. Let op, v is hier natuurlijk niet 19, maar 27 meter per seconde. Weer delen door 3,6. Delta t, een half uur, dus 30 keer 60 is 1800 seconden. En je vult alles weer in en je komt op een verplaatsing van 48,6 kilometer, oftewel 48.600 meter. Je hebt nu de verplaatsing in beide stukken. En dus kun je ze optellen en je weet dat er in totaal 65.700 meter zich heeft verplaatst. Je moet natuurlijk niet vergeten wat je eigenlijk moest berekenen, namelijk de gemiddelde snelheid. Voor delta x vullen we de 65.700 in. En die delta t, dat is dus nu hier 3 kwartier, want de auto rijdt in totaal 3 kwartier. 1 kwartier met 68 km per uur. En daarna nog een half uur, dus 2 kwartier met 98 km per uur. In totaal dus 45 minuten keer 60 is 2700 seconden. En eindelijk hebben we het eindresultaat. Maar wat denk je? Staat hier nu echt het juiste eindantwoord? Nee, natuurlijk niet. Want je moet rekening houden met significantie. De gegevens die je hebt gebruikt zijn maximaal twee cijfers significant. En dus moet het eindantwoord dat ook hebben. Dus het eindantwoord is 24 meter per seconde. Ten slotte, neem het volgende over en schrijf de juiste omschrijving erachter. Zorg ervoor dat je dit meeneemt naar de eerstvolgende les. Ik reken erop.